Een stevig ontbijt en dan samen kijken naar de eerste training. Het leven van de Patro-fan kan mooi zijn. Je ziet dat het terug leeft, het is gewoon geweldig. De kleine reus is wakker geworden, zeggen ze. Yassine komt terug. Ook Yassine Giroui komt even kijken hoe zijn ex-ploegmaats het ervan afbrengen. We hebben nog altijd goed contact met elkaar en nu is het duidelijk geworden dat we al vroeg de strijd met elkaar mogen aangaan. Dus kom even de boel op scherp zetten, zeg maar. Patro kende een lang seizoen en start de voorbereiding met 1 week vertraging. Geen tijd om te lanterfanten dus. We hebben maar 5 weken tot de start van de competitie, dus we kunnen niet te veel talmen. We hebben een kern van 22 samengesteld. Vandaag waren er nog enkele testers, maar in principe zijn we rond met de ploeg en gaan we de strijd aan om een goede waarde te zijn in tweede klasse. Patro Eijsden wil dan ook meer dan alleen het behoud verzekeren. Het behoud, dat is te zeer, nee, is te laag. Ik hoop dat we eigenlijk naar een middenmotor gaan en dat we ons dan zo nestelen en dan zullen we wel zien. Van de 9 nieuwkomers bij Patro is deze Nouridine Mardi uit Riemst een van de meest opvallende. De doelman was nog Marokkaans jeugdinternational en van hem wordt dan ook veel verwacht. Oui. Même le président il m'a dit ça, mais presque 9 mois que j'ai pas joué parce que à cause d'une blessure. Et maintenant je suis en forme, je suis très bien. J'espère qu'on va faire une bonne saison cette année. C'est ça l'objectif. Bij STVV is het nog wachten op de eerste inkomende transfer. Yannick Ferreira weet wat hij wil. Sowieso nog spitsen. En ik zeg niet spits, maar wel spitsen. Want we hebben op de dag van vandaag alleen maar 1 spits in de brede kern. Het is Dean Boiten, een jongeman die van de B-kern komt. Bij zijn contractverlenging kreeg Ferreira naar eigen zeggen de belofte dat hij een ploeg zal coachen die mee kan strijden voor de promotie. Eigenlijk vandaag durf ik nog niet spreken over ambities. Op de dag van vandaag, we zijn eind juni en ik kan nog niet zeggen voor welke plaats dat we zullen kunnen strijden. Dus ik zal echt, denk ik, moeten wachten tot 31 augustus om te kunnen zeggen met die ploeg gaan we voor de titel gaan. Of met die ploeg gaan we proberen de eindronde te halen. Een handvol testers mocht zich in de kijker spelen op de zaterdagmiddagtraining van STVV. Wie weet wordt een van hen de eerste versterking van STVV.